Welkom in Marta's atelier. Ik wil het eventjes hebben over pastelmat. Pastelmat is wel een van mijn favoriete ondergronden om met pastel op te werken. Dit is hier nu een blok pastelmat en het is nummer 2. Wat wil dit nu zeggen? Dat er hier verschillende kleuren in zitten, namelijk wit, sienna, bruin en antraciet. Ik heb hier nog een andere en dit is een groter formaat. Dit is nummer 1 en hier zit er buttercup in, maïs, donkergrijs en lichtgrijs. Dus al naar gelang het nummer zitten er verschillende kleuren in deze blokken pastelmat. Als ik dan kijk wat je hier allemaal hebt, dan is er natuurlijk het papier zelf. En je hebt ook telkenmale een schutblad tussen het papier in. Dit is glacinepapier wat je dan kan gebruiken om je werk te bewaren. Dus je brengt dit gewoon over je pasteltekeningetje heen. Je kleeft het vast en op die manier kan je het bewaren. Het is heel zacht, dus je voelt uiteindelijk geen korreling, wat ik zeer graag heb, want ik werk niet graag op een grove korrel. En als ik er dan wat pastelkrijt bij neem, en ik breng wat pastel over elkaar heen, dan zie je dat dat echt wel aardig lukt. Je kan echt heel veel lagen over elkaar heen brengen. Iets wat lastiger is, als je bijvoorbeeld een paar lijnen hebt en je wil gaan doezelen. Dus je ziet, met de vingers gaat dit niet echt goed. Maar ik heb hier ooit sponsjes gekocht van Pan Pastel. Dus dit is hier de applicator. En als ik daar nu een sponsje uitneem, je schuift dit gewoon over het kopje heen. En dan kan je met dit wel ietsje makkelijker gaan doezelen. Dus je ziet, het doezelen gaat niet zo goed, zeker niet met de vingers, maar met een sponsje of een applicator van Pan Pastel gaat het wel iets beter. Je kan natuurlijk ook een doezelaar gebruiken. Dus ik breng bijvoorbeeld hier wat kleur op. En dan kan ik met een gewone doezelaar ook wat gaan uitwrijven. Maar met dit sponsje gaat het, zoals je ziet, wel nog iets beter.
Een bijkomend probleem met het pastelmat papier is dat je het niet kan fixeren. Nu, er wordt gezegd, pastelmat hoef je niet te fixeren en ik fixeer niet graag. Maar ik heb ondervonden, als je een werk laat inlijsten, dan geeft dat een probleem bij de mensen die inlijsten. Omdat die zeggen, ja, dan komt er stof vrij, dan komt het op het glas te zitten en dan is dat niet mooi. Dus je bent bijna verplicht van het te gaan fixeren als je het laat inlijsten. Ik heb hier een proef op de som genomen. Ik heb hier dus een rudimentair landsapje aangebracht in pastel op pastelmat. Dit heb ik gefixeerd en dit heb ik niet gefixeerd. Dus je ziet een zeer groot verschil, zeker hier in het blauw. Ook hier in de groenen, hier de bruinen zijn heel donker geworden, dus alles is uiteindelijk donker geworden. Ik heb dit geprobeerd met Lucas Creatief, dat is gewoon fixatief spray. Ik heb het geprobeerd met fixatief van Talens en het gaat echt waar niet. Wat is dan de oplossing? Wel, dat je natuurlijk een ander soort fixatief aankoopt. En dit is Pastel Revolution en dit is van Clairefontaine. Pastelmat is ook van Clairefontaine en dit fixatief is gemaakt speciaal voor dit soort papier. Dus, wat zegt het hier? Het is alleen maar in het Frans en in het Engels natuurlijk. Pastel Revolution Freezer. Dit is een liquide solution. En het bevriest je zachte pastelpoeder op het pastelmat. En op andere ondergronden, canvas, hout, cardboard. Maar deze moeten dan wel geprepareerd worden met een absorberende ondergrond. Dus ze zeggen dat dit een zeer goed product is. Dus het is zeer goed om je tekeningen te transporteren en dan in te lijsten. Hier zeggen ze, als je het fixeert met dit product hier, dat je het dan zou kunnen inlijsten zonder glas. Nu, ik heb dit geprobeerd en goh ja, ik had het 3 keer gefixeerd en het kwam nog altijd, er kwam nog altijd wat pastel af. Het is satin, dus satijn en mat finish. Humidity resistance, dus het kan tegen nattigheid en het vergeelt niet in de toekomst. Dus dit zou het ideale middel zijn om pastelmat te gaan fixeren. Dus wat zeggen ze hier nog? Dus ja, dat je gewoon het papier plat op de grond moet leggen of op een tafel en op 30 centimeter van je werk gaan fixeren. En dan laat je het liggen tot het droog is. Maar ik heb de indruk dat het echt wel heel snel droogt. Je mag het niet verticaal gebruiken. Oké. Het kan wel de kleuren een klein beetje veranderen. Dus donkerder maken. Wat je nogal heel dikwijls met fixatief hebt. Daarom fixeer ik niet graag. Maar ja, als het niet anders kan. Dus je mag niet te dicht fixeren, omdat je anders het pigment zou kunnen wegblazen.
En hier zeggen ze dan dat het alleen effectief is op pastelmat en niet op ander papier dan opnieuw uitgenomen als ze geprepareerd zijn met een absorberende grond. Dus dat is dus de oplossing om pastelmat te gaan fixeren. Ik heb hier een pasteltekening waar ik niet zo heel erg tevreden over ben, maar ik wil wel bepaalde elementen gaan bewaren, dus ik zal het fixeren met dit speciaal pastelfixatief. Ik zal het laten drogen en daarna werk ik daar opnieuw met pastel overheen. Ik zal dan zien of er heel veel kleurverschil optreedt na de fixatie. Oké. Ik heb dit nu eenmaal gefixeerd. Qua kleurverschil denk ik dat het goed zit. Maar er komt toch nog altijd pastel af van de tekening. Dit wil zeggen dat ik toch nog 2 tot 3 keer zal moeten fixeren vooraleer het echt volledig gefixeerd is. Wat ik ook zie is dat er hier spatjes op zitten. En dit komt omdat hier geen drijfgas in zit. Dus je moet blijven pompen op die manier, zoals je ziet. En dat is wat lastig. En je krijgt niet echt een heel mooie nevel over je tekening heen. Dus dat is ook wel een klein beetje een nadeel. Dus je ziet dat het een klein beetje spat op de tekening. Ziezo, dit was het dan, het gebruik van pastelmat. Het heeft zijn voor- en zijn nadeel, zoals alles in het leven, denk ik. Dus we gaan ermee moeten leren leven dat het niet 100% ideaal is. Ik hoop in ieder geval dat jullie het interessant vonden en hopelijk tot in de volgende. Dag!